Zo Fred, wat gaan we vandaag doen? We gaan vandaag lopen van Groningen, waar we nu net afgezet zijn. Weer lekker lui, niet met OV. Gaan we naar Glimmen toe. Ja. En onderweg gaan we langs hele mooie natuurgebieden. Oké. En nog uitgebreid lunchen natuurlijk tussen de middag. En hoe lang is de wandeling? Als het goed is 12,5 kilometer, maar we weten het nooit, hè. We meten het vooraf en achteraf blijkt het dan toch weer anders te zijn. Hoe koud is het? Het is weer hartstikke koud. Het is -2, gevoelstemperatuur -30. We staan hier zelfs met een beetje wind. Voor jullie, kijkers. Dus like en subscribe. Ja, doe een duimpje hè. Oké, we gaan. We gaan. Oké, go go go. We gaan. We gaan. Het bijzondere aan dit kanaal is dat hij niet door de overheid is aangelegd, maar door een commerciële partij. Die heeft de concessie gegund gekregen. En bij de aanleg was het de bedoeling om de Willemsvaart te noemen. Genoemd naar koning Willem III. Alleen in Noord-Brabant heb je ook al een Willemsvaart. Ik wou zeggen, die staat toch al? Ja. Dus om de verwarring te voorkomen hebben ze deze toen Noord-Willemsvaart genoemd. Oké. En dat is later het Noord-Willemskanaal geworden. En toen hadden ze hem natuurlijk gewoon weer Willemskanaal kunnen noemen, want die is er volgens mij niet. Maar daar hebben ze gewoon aan de naam vastgehouden met Noord. Oké. En in de volksmond heet hij gewoon nog wel de Willemsvaart of de Vaart. De Hoornse dijk volgt hier niet langer meer het Noord-Willemskanaal, maar loopt hier langs het Hoornsdiep. Deze meandert veel meer door het landschap, wat wij ook veel mooier vinden. En het Hoornsdiep is mogelijk al in 1400 uitgegaan. We zijn hier nu bij stadsmarkering S01. En deze elektriciteitsmast symboliseert de bodemschatten van het Groninger landschap. Daarvoor zijn die 7 gasvlammen. Iedere dag van de week wordt een ander opgelicht. En om 10:40 's avonds gaat ook het getal 1040 aan. En dat wijst weer op het eerste jaar waarin de stad Groningen in een akte terug te vinden was. Dit is de Nijveense Kolk, een schutsluis uit 1927. Die het Paterwoldse meer verbindt met het Hoornse Diep. Je kan zien dat het een schutsluis is, want het water staat ook veel hoger aan deze kant. Oké. En daarachter zie je Molen de Helper en mensen aan het schaatsen op het Paterwoldse meer. Dus laten we vooral even die kant ook oplopen. Ja. Dit is Poldermolen de Helper uit 1863, die oorspronkelijk aan de Helpmanpolder stond. Vandaar de naam ook. Dat is net ten zuiden van Groningen, maar vanwege de aanleg van de A28 moest de molen daar weg. In 1969 is die afgebroken, in 1971 hier weer opgebouwd. En wat nou zo leuk is, hier wordt de molen weer actief gebruikt voor instructies en bemaling van de sloten hier. Terwijl bij de Helpmanpolder was die eigenlijk inactief. Nou, we hebben dan toch al 36 kilometer gehad, hè? Ja, en waar gaan we naartoe? Naar Sint-Pietersberg in Maastricht. Ja, nog 447 kilometer. Gaan! Ja, nou ja, we hebben tot halfweg 2024 ingepland, toch? Het is Roodbond Friesvee. Niet Gronings? Nee. Hé? Hallo. Dag dames. Hi. Kom maar. Kom maar. Ja, kom. Moet je aaien? Of is dat een mannetje? Deze laatste staat hier dichterbij. Die vind je misschien wel leuker. Ja? Oh nee, toch niet. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar aaien. Kom. Nou, dit is toch wat minder hoor. Vind ik niet zo leuk. Maar ja, we willen eten. Er is er niks op de route. Nee.
Nou, strandpaviljoen Paterwoldse Meer. Dan kunnen we hopelijk lekker achter het raam gaan zitten, kijkend naar al die schaatsers. Waar wou je zitten? Goedemiddag. Wij wilden graag wat eten. Ga lekker zitten hoor. Ja, oké, dank je. Liefst bij het raam natuurlijk, hè? Zo, nu was ik wat sneller. Nu heb je tenminste nog warme chocolademelk. Wat ga jij eten? Ik ga een uitsnijder eten. Voor de eiwitten. Ja, en ik zat te twijfelen tussen broodje Oosterse kip of mijn veilige standaard, de rundvleeskroketten. En ik ga toch maar voor die laatste. We zitten hier aan het Paterwoldse Meer. En dat is ontstaan door veenafgravingen, 16e, 17e eeuw. Ten noorden van het Paterwoldse Meer hebben ze het Hoornse Meer aangelegd. En dat komt door zandafgravingen voor de A7 en een wijk in Groningen. En die twee meren hebben ze met elkaar verbonden. En toen hebben ze expres 2 eilanden in het midden laten liggen. Met het idee om een brug erover aan te kunnen leggen. 120 meter lang, 8 meter hoog. En dan konden die pijlers op die eilanden. In 1977 hebben ze dat idee toch maar laten varen. Zodat dit natuurgebied zo behouden blijft. En vond je het eten lekker? Jazeker, gewoon weer de lekker veilige kroket. We gaan nu naar links. Wat bijzonder is aan waar we nu staan, dat is Drenthe. Wat is daar? Drenthe. We hebben ons eerste zicht op Drenthe van dit Pieterpad. Nou, dat was wel bijzonder, want dit is weer allemaal Groningen. Het water wat hier loopt is dan weer de Drentse A. En de uitloper van de Drentse A. En die komt dan weer uit het Friese Meer. Want dat ligt op de grens van Groningen en Drenthe. Blijkbaar werden ze het niet eens over de naam. Dus hebben het maar Friese Meer genoemd. Welkom in Nationaal Park Drentse A. Alweer. Maar dit is wel weer een heel ander landschap zo. Dat is veel leuker dan zo langs de weg. Dat is een aparte kleur. Kijk dan, die met die donkere kopjes en die grijze lijfjes. Hè? Zou dat dan ook roodkop-eenden heten? Of, Ik heb geen idee wat voor eend het is. Nou, dit is dus de Drentse A. En we lopen hier bij Haren. En waar Haren vooral beroemd om is de Hortus Haren. Het is 20 hectare. Daarmee de grootste botanische tuin van heel Nederland, in ieder geval. Heel Europa misschien. En rechts allemaal ganzen in het veld. Links een reiger. Je moet niet met stokken wijzen, want vinden ze niet leuk. Fred, vliegen ze weg. Ja. Oh. Oh, wat is daar? Heeft hij nou ruzie met die ganzen? Hij is nou bij die ganzen geland. Dat vonden ze een beetje eng dat hij eraan kwam. Nou, dit zijn de woldelen. Dat is laagveenmoeras. Daar is turf gewonnen. En zo zijn die plassen ontstaan. Maar het zijn visvijvers. En daar komt de naam Sassenheim ook vandaan. Want een echtpaar, Saskia en Hein, die hebben zich jarenlang ingezet om hier visvijvers van te kunnen maken. En ook hier wordt geschaatst. Ja, maar we moeten wel oppassen dat ze niet te ver deze kant op komen, want dan zakken ze erdoor. We hebben een mooi uitzicht achter ons, Fred. Ja. Ja, dan zijn we gelukkig nu de goede kant op aan het nemen. Ja. Het is wel zo leuk, hè? Ja. Hier zie je echt dat het wat laag gebied is. Ja, het is echt veel lager dan de bewoningen hiernaast. Dat jullie niet kunnen zien. Het afgegraven veen. Ja. Op de achtergrond zie je het paviljoen bij de visvijver. En daar staat ook dan het standbeeld van Hein Aalderink. Mooie paardjes. Alle 3 een andere kleur bruin. Ton sur ton. Oh, hij wil geaaid worden. Hier. Ik denk dat hij wat te eten wil. Nou, ik denk geaaid. Hij? Hij? Kom maar. Ja, hè? Oh, ja, hè? Ja. Ja. Hè? Nu komen we bij een bijzonder stuk. Namelijk de Lutborgsweg.
Komend vanuit het noorden is dit de eerste onverharde doorgaande weg die je tegenkomt op het Pieterpad. En al die voorbehouden zijn nodig, want we hebben natuurlijk al eerder onverharde paden gehad. Maar dit is een onverharde doorgaande weg. En als we op de Lutborgseweg goed kijken, dan zien we het verschil tussen de lager gelegen weiden van het Drentse A en de hoger gelegen Hondsrug met akkers. En het verschil is niet makkelijk te zien, maar het is er wel. Dit is dus de onverharde weg. En dat is voornamelijk dus aangedrukt zandgrond. Nog nooit gezien zo. Zo'n end. Hè? Meestal is het dan gewoon een doodlopende weg. Nog steeds op de Lutborgsweg. Want die is ook nog behoorlijk lang voor een onverharde weg. Nou, volgens mij is daar bijna het einde. Of lijkt dat Nee, nou dat zo? lijkt me zo. Dat lijkt me zo. Ja. Want dan gaan we zo meteen gewoon weer rechtsaf. En daar loopt hij ook nog En dan door. volgen we verder. Ja. Ja, oké. Mooi uitzicht zo over het laagland. En de snelweg. Op de achtergrond de snelweg als extra attractie. Hier zitten we bij het watertappunt. Zo, jou pap? Ja, even een paar slokjes en dan heb ik wel genoeg. Ja. Maar koud. Dit is het laatste stuk van die weg. Waar we nu al een poos op zitten. Die is toch behoorlijk lang Ja, gelegen. dat is echt een hele lange weg. En ook mooi. En mooi, ja, het is leuk om te lopen zo. We hebben even gezeten bij watertappunt Harense Molen. Hele vreemde plaatsnaam, want het is geen Haren en er staat geen molen. Ja. Maar historisch gezien vast wel verantwoord. Nou, we komen hier bij de Rijksstraatweg, wat misschien wat te horen is. De drukke doorgaande weg. En die moeten we oversteken. En dan linksaf. Ik had niet verwacht dat we linksaf moesten. We gaan linksaf richting Groningen. Ja, we hebben dus omgelopen. Gaan we weer helemaal terug. Ja, wacht, ze doen het erop. Zo, snel weer weg bij de Rijksstraatweg. De Ja. rust in. Wat een herrie was dat gelijk, hè? Ja. Nou, en daar dat schattige witte huisje met het vierkante dak. Daar is onze B&B. En Carla, wat vond je ervan? Ik vond het een mooie wandeling. Er was heel veel in de natuur. Alleen had ik veel problemen fysiek. Dus ik vond het een hele pijnlijke zaak ook. Dus, maar qua bos, weide, water, echt heel leuk. Ja. Ja, we hebben onderweg schaatsers kunnen zien, een molen, ijs. Eigenlijk alle dingen die je verwacht in een Hollands winterlandschap. Lekker gegeten. Ja, het is lekker kalm aangedaan tijdens het eten weer. Ja. Dus dat we goed tot rust komen tussendoor en daarna weer lekker verder kunnen. Ja. Dus, tot de volgende keer. Doei! Oké, go, go, go. Nee, dat zouden we niet meer zeggen. Nee. Let's go? Let's Nee, go. ook niet hè? Ook niet, nee. We gaan. Go. Ja. We gaan. We gaan. Ga. We gaan. We gaan met die banaan. Ja. Oké. Oh, ga met die banaan. Oh, nee, alsjeblieft niet. Ja, ja, ja. Zo Fred, we staan hier bij de brug. Bij welk water? Dit is de Noord-Willemskanaal. Oké. Nou, we staan hier bij het Noord-Willemskanaal, Fred. Wat goed dat je dat weet. Nou, we zijn 100 meter onderweg. Dus Carla is even de veters aan het strikken. Oh, daar gaat zelfs iemand duiken zo te zien. Hè? Daar gaat iemand het water in. Zeker, die zijn er ook nog tussen. Dit is wel de etappe waar we tot nog toe alles vergeten. Ja, we hebben echt veel vergeten. Fred's scheerapparaat, mijn wandelbroek. De helft van mijn medicijnen. En nu tijdens het lopen mijn portemonnee. Gelukkig had ik er nog één bij me. Gelukkig wel, ja. Anders hadden we echt een uitdaging gehad. Nou ja, dan hadden we moeten afwassen, vrees ik. Nou, speciaal voor Mark
Weer geen plensregen, hè? Jammer, hè? Dat wij steeds zo treffen met het weer. Het is wel koud, maar in ieder geval droog. Ja. En koud kunnen we ons ook kleden. Het ontbijt is net bezorgd. Dit is meer dan genoeg voor ons tweeën. Dit is eigenlijk genoeg voor ons tweeën voor 2 dagen. Wat heel attent is, er zijn gelijk boterhamzakjes bij gedaan. Mocht je mee willen nemen voor de lunch, dan kan het ook. Warme croissantjes, vers brood, vers geperst sinaasappelsap. Heel lekker. Dat wordt smullen.